Lots of fijne mensen hier. Kon ze altijd geen slechte zijn niet. That's very good. So, ik ga hier sehr gut opnoemen gekregen. Ik heb me sehr schön gewonnen met een leiderschap. Je hebt sehr fijne leiders hier. Elders, very good. Ik heb me sehr schön gewonnen. En ik ga kunnen meer van jullie beneficiëren. En ik zie impressed met jullie horten, wat je hebt. De instelling wat je hebt. Ik zie really moedig met dat. En ik ga veel kunnen leren van jullie. Ze hebben me goed geforderd. Ik ga een beetje mijn muscle aandoen. Dat is heel fijn. Dat je hebt je weken muscle en harde muscle, dat wist je vrij. En daar komt de rest van een harde muscle. Maar zijn kan ik nog niet. Zo. Mijn vriend bestelde naar de Grijze. En de truck bestelde in de Grijze. Ik zie zijn met een truck me aan je stad met Rut voor. Ik ga de ganze volle truck heen mee. Zo, dat is even verweerd. Zo, ik wil vandaag de draairapport van de boodschap brengen aan de Beloonunk als Wichtich. Het is een thema wat we in ons leven opbetrachten, niet geheerd hebben. Ik wens haar niet. En ik hoop het maakt ons een klein beetje klaar op wat het leven schaffen dat. Mij heeft het veel geholpen dat ik een beetje klaar zijn wat het in het leven schaffen dat. Zo, ik wil een paar vers lezen wat ik al gelezen heb. Het is een beetje mijn hoofdvers. In 2 Korinther 4 vers 10, da sagt es, wir moeten alle voor Christus zijn recht zal komen. Dat jeder zijn loon krijgt voor wat hij in dit leven gedaan heeft. Of goud of slag. Of richtig van dit rechtstel. Van dit. En dan zegt het in Offenbarung 20 vers 12 zegt het. En ik zag dat is klein en groot, voor God aan de troon stonden. En dan wordt een beetje, dit zijn beetje hier, opgemaakt. Dan wordt een boek, hierboven, een boek opgemaakt. En dat weer een levensboek. En de doden worden dan gerecht. Wat in de beetje, je zoon stond. Zo dat we deze twee bloos niet afdenken mixen. Want we deze twee worden top mixen, dit boek en dit beetje, dan weten we niemand waar we staan. Dan weten we niemand als we raad zijn. En een zet had me eens denken van een Lorna, van een lied, wat het jaar die maar gezongen wordt, en die dan vielleicht nog zingen. Dat lied, sin can never enter there. Zinde gaat door niet heen. Wer vertelt je nog behouden? Dat lied geeft me allemaal angst. Wat dan ik gewoon in zin die dan nog groot verstoven na. De zin is hier al betoeld. Keiner wordt verloren gaan in de zin. Dus we hebben allemaal de genade gekregen aan de zin tegen bloot los te worden. De genade hebben we alle gekregen. Velen nemen dat niet aan. Zo de zin wordt in het buiten houden. Maar niet wenn ze niet kunnen losworden. De zin hebben we allemaal losworden. Dat bloot heeft, Jezus heeft alle zin betoeld. Zo keiner kan zeggen dat ik ga naar de hel, wenn ik ga zin in mijn hart. Nou, dat is niet zo. De schrift zegt, de zin van de wereld is dat we mij niet aannemen. Dat is de zin van de wereld. En zo, wanneer we zin im hart hebben van ons morgens, werden we het aanbrengen en werden we zeggen, God, vergeef me. Ik heb me verzindigd. Dat is een goede ding, wanneer we ons leren voor God ganz oprecht zijn. Dus krijg zo zei het er is. Soms moet ik zeggen, God, ik oor me van nou. Ik van me van nou, bis nou, schmiet in de ranen. Dan zeg ik hem dat. Niet ramreden, dus hij check hin, hij weet het anyways. Dus krijg zei wat we beleven dan. Zodat we een boek zijn, dit is waar onze lezing wordt bijna opgeschreven zijn, als die waarheidsboeren zijn dat er niet. En dit is waar je woordjes zijn opgeschreven. Wat je in je leven geleefd hebt. En zo dat we niemand zeggen dat zin helpt het in hemel buiten. Nee, dat we niet gaan aan geloven, dat helpt het in hemel buiten. Hier en deze, en dit boek is geen kunnen zeggen, dat is geen judgment. Dus de judgment heeft Jezus betoeld. Hier was het judgment. En zo we vingen in Johannes 4 vers 24 zegt het, ik zei in de waarheid. En jij weer aan zegt, hij aan mij geleefd. En dat wat mij gezegd heeft, zegt hij,
hast du, da hat auf je leven. En je hebt niet aan je recht. Maar als van hem dood en leven gekomen. So dat is niet je recht hier. Voor die wat de waarheid bedoeld zijn. En soms van je denkt, dit is een time dat ik me waar verdomme. Ik word never maken. Ik heb niet verzinnig mee besamen. Dat ik zin als betoeld. We kunnen ganz graag hier vandaan in de rennen bloot hebben. Ganz graag hier vandaan. Weil wir sind bis vor Gott bringen und sagen, Gott, vergib mich, ich habe mir weiter versündigt. Oder was immer das ist. Und dann sagt somebody, der gesagt hat, well, so würden wir da nicht bloß singen, und ich habe weiter bezahlen. Von der Ode ich singen, ist ab und an ich weiter bezahlen, so ich lebe sich wel durch den Tag, und kann ich weiter bezahlen. Und ich war okay. So meine Frage ist das. Was hält die ab von singen? Hält die wat ab von zingen. Wenn die kost für Christus leben und dann de Weg ohne zingen, dann kommen wir wieder terug und was war okay, würden wir ständig singen. Sind die hat erscheint. Würden wir ständig singen. Das einzige Ding, was die abhält von singen, das ist, wenn die Menschen mit Gott so viel wird ist, dass die dort viele kostet als zwei gebrochen. Wenn das nicht viele kostet, dann würden wir ständig singen. So, wenn wir an das Leben, was wir waren, ein Mensch nicht mit Christus gehen doen, en dem Herrn Jesus nicht schade doen, dat er uns nicht mohnen dat wir uns eigentlich viele von Sinn doen, dann sagen Menschen, die sind jetzt morgens am Abend bezahlen, nächsten Tag sind die waren, am Abend waren bezahlen. Das haben sie einmal Hand und Träg. Der hat kein geistliches Leben nicht. So, aber wenn du die Menschen hast mit Gott, wo du viele kostet, Bereich 2, und die singen das, dann hier schafft zu singen. So, das wat mean die houden dat. Die pastor kan zo veel rules maken in de kerk dat wat hij niemals houden van zingen. Dat kan niemals. Rules hadden niemals hem op te houden van zingen. Dat kan man van de stoot uit angst niet zingen, maar dat is zijn leven en dat. Dat is bloos leven wanneer we wel recht doen. Wanneer we matten, dan is dat zijn leven en dat. En zo, dat is weer wanneer we een kleine kind leren van jong aan te leven. We leren aan wat leven is, we leren aan wat genade is. We doen niet helemaal fit voor Chile, maar de aarde gedaan heeft. Dat is nog genade, dat is nog leven. Maar die dat kunnen leren, dan kunnen ze nog God gegenüber ook die gaan leren. Dus wanneer ze bloos allemaal gezegd hebben, bloos allemaal strafchamp, dan is dat geen leven aan dat. Dat zegt dat je later slecht dood, maar dat eerst leven. Een kind, wanneer die zich verzinnig heeft, een kleine kind aarde gedaan heeft, die zal vissen mama en papa aan en zeggen, hey, ik ga aarde gedaan worden. Die zal zich zo zeggen, veel bij mama en papa, dat die dat van vis kan gaan ran. Steht zich versterken. Wanneer die zich niet zeggen, als we doen wordt, waar ik wat verteld krijgen wordt, dan versterkt hij zich. Dan leert een kind zich versterken. Een leert kind wat hij versterken kan, dat komt hij met weg. Van als Arbeit für sich versinnig haben, haben wir uns alle verstärken. Wir doen uns alle am besten verstärken von da. Wir wollen gewöhnlich nicht reingehen, so wollen wir Deel bringen. Wenn ich was gut bezahlen, ich will haben das all und sage, das soll noch was von mir houden nachher. So ich versuche das so zu sagen, ich kann nicht euch so dumm getan und denke, aber jullie wie nicht alle ganz reich, aber ich will nicht. Ich versuche mir immer Schmack zu reden. Das ist wie wir sind. Und dann fühlen wir uns nochmal gleich glücklich, wenn wir weggehen. Dan denken we zo, ik wonder dat ze really weet wat ik gedaan heb. Dan worden we gleich glücklich. Waarom we nu afrecht zijn bij ons, dan zijn we glücklich geworden. En zo, de hele Jezus zei, dat ons convicten, ons monen verzinnen. Niet mensen. Mensen kennen, wanneer de kinderen klein zijn, dan doen de ouderen dat. Maar de ziel is, en het zal opwassen, en over hem zal de God overgeven. En de mama en papa blijven heen. Dus dan doen ze weer voor God leven. En wanneer dat al bloos gezaadlich is, je weet, maar dat alle wat ze God overgeven zullen, dan willen ze weer ook gezaadlich leven. Dan verlangen ze dat de kerk wat gezaadlich heeft, dat ze kunnen vrij worden. Dan dem dag wordt God de zaadse mandaat aan het oude bond, aan het oude testament, wie een zeer schwere dag voor God. Dus hij zegt, nu mag ik me, en krijg vers hij, de vrouwen niet meer naar mij. Dat is een zeer schwere dag voor God. Dus hij heeft mensen gemaakt in zijn gelijkenis, wenn we alle mensen hebben aan. En nu zeggen ze, die jongen is alle verstrekt. Dat is toch schofgelijk.
Zindvloed moesten de mensen waren alle aanbrengen en zo weer. Dat toch plus gaat. Ik denk, meestal denken alle uit met de ganze mensheid. En dan de realisatie aan. En een zaten hadden dutzenden zaten, honderden zaten. Wat opgeschreven. Dit dan zo. Want een schroepsteder is maar 3 schroep teruggeven. Al best veel zaten wat opgeschreven. Maar dat is niet wat God wil van mensen. God wil hij zelf aan vrouwen. Dat is wat hij wil. En zodat we gingen als opdracht gedaan, wanneer alle worden, dat hij deze leven verstaan kennen. Dat hij genood verstaan, dat hij leven verstaan, dat hij eer verstaan. Weet je, want dat jong niet dan wel hier schwoor verstaan nog her. En zo als du God zijn dat, zo dat de mensen behandelen. Want in zeer strenge hoor dat God heeft, dan krijg je dat de mensen behandelen. Zo wat du mij behandelen, zeg me wer die God is. Want we hebben alle zelfs God, maar we checken in God alle verschillende aan. Dan zeggen in Rijmers 8, voor een zegt, du hast geen verdammnis voor die wat in Christus Jezus zijn. Wat niet om vlees leven, maar om Jezus te leven. Zo het ganze Nieuwe Testament is daarop opgeschreven, we worden hem Jezus kennen leren. En we worden ons aan dem leren voor direction en waar we leven doen. Zolang es eigenlijk je zaad gebruikt, om reichen Arbeit doen, dan zie ik nog niet hem Jezus, dan zie ik nog een zaad. En we als mensen, we verstaan je zaad veel beter als leven, als geloven. Das geloven is een kop, dat is zwaar te verstaan. Oder genood, ik heb het zwaar verstaan. Wie leg je zaad te hebben, want zo is dan best oké, want zo is dan best niet oké. Dat leg we, dat hebben we verstaan. Maar het ganze Nieuwe Testament, daar staat opgeschreven, we zullen Jezus kennen leren, persoonlijk kennen leren. En we zullen aan lijf houden met hem, dan zullen we aanvragen voor dingen. Dan zegt Johannes 10, en hij deed ons reden en hij leidt ons. Dat is wat zijn ganze ziel als was voor de Christ. Dus ik kan mij maar zeggen, God is een trouwe en je rechter. Hij weet ganz krijg weer de best. Hij weet wat voor een schuld hij gehad, wat voor een schuld niet heeft gehad. Hij weet krijg wat voor een elder hij gehad, wat voor een hemd was opgewassen. Hij weet krijg wat voor een nummers hij gehad, wat voor een predikers hij aangehoord in levenstijd. Dat weet hij alle ganz krijg. En hij neemt dat alle in betracht, want hij die wordt rechter. Hij neemt dat alle in betracht. Voor mij is dat een zeer, zeer groot ding. Dat God is een trouwe en je rechter. Je hebt hier als kennen, ganz trouw en je recht. We zijn alle niet aan partijen. We zijn all biased. We kennen niemand denkt ganz correct zijn ze is. En daarom vind ik dat van mij niet traag. En leren, in het Oude Testament 12 vers 14 zegt het. God wordt alles zeggen, alles wat het verstoken, alles wat het ook verstoken is, of goed het of slecht het rechten. Zo hier wordt alles recht geworden. En wie als mensen, we denken, oké, mijn slechte wordt even deelkomen. Mijn slechte wordt even deelkomen. Weet je wat? Je derven alle dat los worden aan je willen. Dat jij alle aan je bloed Jezus brengen vandaag. En zei, dit is wat ik zie, dit is wat ik gedaan heb, dit is wat ik denk, ik weet het niet graag, maar God helpt me met dit. We kunnen alle rein worden vandaag, krijg je wie we zijn. Dat we ons niet sterven gruwelen voor deze rechtsdag. Soms van je heeft een idee dat God wel nogmaals die wijze wie de gedaan heeft. Maar hij wil die maar wijze wie de kost recht doen. Dat kost brokbaar zijn voor hem. Dus als we niet brokbaar zijn, je hebt eer voor hem, dan hebben we zien welke uitvallen niet. Hij heeft een groot vallen, want hij kan veel kronen geven, veel geschenken geven nog hem leven. Zo alles wat biester is, wordt opgebouwd worden. En dan denk je, wat ga je nog verstoken? Wat ga je nog verstoken? De goede dingen wordt ook even deel brengen. Wat je doen hast aan Jan persoon. De pijn wat Jan hem heeft gebracht, Jan vroeger gebracht als hij krank weer. Dat heeft ook opgeschreven. Dat weet jij nou. Dat die hast vielleicht een beetje geld gegeven, anders in een schwooienker, of wat immer is. En die denkt jezelf, ik zie maar een vrouw. Een huisvrouw kan krijgen een grote loon krijgen als een prediker kan. Dat heeft niets meer doen met die stelling wat hij heeft. Dat heeft niets meer doen met hoeveel geld hij heeft. En wij doen als er dat uitvallen is wat de juist die mannen deed. Maar we dat nog gaan doen, dan kost het de hechte loon krijgen. Krijgen we de best. Zo we hebben niet zeggen, want ja, die wil een grote loon krijgen, maar ik kan niet.
dan zijn het ja verkocht. Want we terug zijn met dat wat we weten, met dat wat we erkennen, dan krijgen we een grote loon. Zo, ik wil met deze eerste Korinther 3 vers 10 tot 15 met doorgaan. Dit zijn de vers waar vielleicht meestal onze klaarste wijze doen waar het terecht geschaffen wordt. En vers 10 zegt, toen als God mij genade gegeven heeft hij een grond gelegd. En dan zegt hij, wie moet op oppassen, wil we op dem grond niet doen. Zo de grond is Jezus Christus, zegt hij in vers 11. Het zegt, geen andere grond kan man leiden als Jezus Christus. Zo wie immer een Christ is, der is op Jezus Christus gegrond. Dat is de grond. Zo dat is niet dat we als een Christen moet deciden, dan willen we op wat ons grond leiden. Onze zeiligheid staat al op Jezus. Dat is ons grond. En dan zegt hij in vers 12, op deze grond kan met goud, zilver, dierenstenen, hout, hij uit de stro gebouwd worden. Zo we kunnen met verschillende dingen bouwen. En dan zeggen we, oké, zo vanavond wil ik me entscheiden met goud te bouwen. En vanavond wil ik met stro. Zo schaft het niet. We doen het dan bouwen als we ingesteld zijn. Wanneer ik göttliche gezend zie, en ik denk, ik wil God eerst steunen, dan doe ik automatisch met goud bouwen. En bij veel dan zeggen we, kijk, we trekken zeggen we dat we een stof naar de stroom maken. Dat we naar de stroom maken. En vers 13 zegt het, maar iedereen zijn arbeid wordt vandaag komen. De rechtsdag, wordt er klaarmaken, wat blijven wordt. Wees de dag komt met 4. 4 wordt zich wezen, van wanneer zal iedereen zijn arbeid weer. Oké, dan moeten we ons vragen, wat is het 4? Waar we in een huis zijn, of waar schaft het? Dit is wat ik leer dat het 4 is. Dat 4 is de reine, klare waarheid. Wat we deelkomen. En in die klare waarheid komt het aan wat ik gedacht heb. Wat mijn motives zijn geweest. Waarom deed ik wat ik deed? Zie, ik kan niet prediken vandaag en dat kan geen mij gaan. En dat kan ver mij gaan. Ik kan beland worden ver en dat kan ook schulden lieden door dich. Toen met wat voor instelling ik reden heb. En dus ik gezegd heb, mijn ganze grootste bezorgdheid in mijn leven is dit. Dat ik God recht representen. We hebben alle aan God. We checken ons God alle aan Wasser, waar onder wat we geleerd zijn, opgewassen zijn. Maar mijn vraag is, maar wat dich onrecht zie ik met wie God really is? Wat ik bij is mijn verstandig, wat recht is dich? Dat ligt me helemaal zeer zwaar op mijn hart. Want vele mensen hier, wij hier dit pulpit staat en boeien geloven op dat. Dat is zo zeer wichtig dat we God zo representeren als hij really is. Dat hij zo lieben is als hij is. Dat hij zo vol je recht is als hij is. Dat hij zo rein is als hij is. Enzovoort. En hier zijn we met verschillende dingen boeien. Maar alles wordt vandaag komen met wat we gebeurd hebben. En zo de waarheid wordt ganz klaar zijn. Dat wordt niet verstoken zijn. Je denkt zo, ik heb veel goeds te doen. Ik ga dit en dit en dit en dit allerlei doen. Maar volgens mij zijn ik allerlei doen en ik wil goed en noemen hebben. Dat is alle weg branden. Zo ik ga hier een beeld. Wat je wijzen wil. Dit is mijn verstellen wat zijn. Er wordt een 4 dagen gewoon, wat allemaal van stro of hout is, dat verbrandt. Maar wat allemaal van steen gebeurd is, of wat van ijzer gebeurd is, dat is cement, dat blijft staan, dat verbrandt niet. Zo, wanneer het 4 wordt aan die leven doorkomen, wat blijven? Dan dacht ik, wel, ik weet het, dat wordt nog blijven. We verstaan. Weet je wat? In geen leven jij alles aan je bloed brengen vandaag. Wat je maar strooibuurt hebt, dan zeg ik, God, ik leef ik aan mijn strooibuurt. Help me met God te bouwen. En dan voor die zin. En dan kom je weer aan een reine bloed, we zijn weer aan de genoodbaan, we zijn weer aan God zijn welbaan, dan leven we hier weer. Zo, ik ga dit geloven, ik leef het als schriftelijk. En Jan dag, wanneer we worden van de rechtsstoel komen, dat zegt we met alle van de rechtsstoel komen.
Ik leerde worden mensen zijn wat geen schode lieden worden. Dat ze alles allemaal in je blootje gebracht. Die hebben alles allemaal voor God gedaan. En die worden met, dat huis wordt ganz stonen. Het huis wordt ganz verval stonen. Vers 14 zegt, dat wat het blijven wordt beloond worden. Vers 15 zegt, maar wanneer iedereen zijn werk verbrennen wordt, dan wordt hij schulden lijden. Op Engels zegt he will suffer great loss. Op die staat niet zeggen, dat zij betonen. Wanneer dat in Engels wordt great broken dat, zij broken dat is mij als wat we gewaan zijn. Dat zegt te laat wordt een grote hal zijn. Dat zijn ze in de biederstad. Niks in de biederstad. Wanneer we in de biederstad hal hebben, zijn we het grote bieder hal gehad. Bij een openbaring geredet van zijn zes hal. En zo, wanneer dat great zegt, dat is een grote lieder. Dan zegt hij zelfs op een woord geraad worden, op een morgen groot zou als uit een 4 gereden. Oké, nu gaan we checken. Wie zijn waarheidsboeren? Op dit, right? We worden gerecht op dit. Zo, wat zou wat een mens wat een struigebuurt heeft, nog geraad zijn? Weet je, het is een les op dit gezet, niet op dit. We worden niet geraad tegen dit. We zijn niet een klein beetje geraad, een metaal geraad, een beetje weinig geraad. We zijn geraad. Bij de schode lieden waar we hier in dit, en bij dit rechtstel, wanneer we een haltje buurt hebben van een strouw. Zo wanneer het leven bij checken doen, dan moeten we ons vragen, waarom doe ik wat ik doe? Dus God checkt hem hart aan. Wie checken van buiten, zegt het, maar wie checken hem hart, God checkt hem hart aan. Zo hij zegt ganz correct, waarom doe je dat, wat je dat? Wanneer je server dat in de kerk, dat server die was een methelp zijn voor je schwester, of was het een nummer haar. Verschillende dingen we opnamen. En wanneer we met strooien buurt hadden, we zwemmen naar God aan. En zeiden, God, ik leef, ik kan maar strooien buurt. Vergeef me dat. Ik wil van nou aanvangen met geld te doen. Wijs me wat geld is, wat steen is. En zei, waarom mag? We kunnen alleen aan de verdammnis komen in dit. En zei, nee, dat wordt ik never schaffen. Ik kan zeggen, God is een strenge God. Hij wordt me alles rechten. Dat wordt never schaffen. No, God is een lievende God. Hij wil die belonen. Wanneer hij die belonen kan, dan meent zoveel, die was hier vruchtbaar was in het leven. Hij wil haar, we zullen goud vrucht brengen. Dat Johannes 15 lezen. Dat zegt, mijn wil is dat je veel vrucht brengt. En dat je een vrije val is. Oké. En wanneer we in zijn wil wandelen, wat immer dat is, klein of groot of klein dat is, wat hij ons zegt, we zullen die mensen opvangen en zullen die motor spreken. Dan best in God zijn wel. Dat wordt beloond voor. En de andere jaar vielleicht $1 million. Wie God is het beides. Want het beide van die kinderen doen wat God hen zegt, wat beides beloond. Gelukkig zei je. We worden beloond voor dat doen wat God ons nog vraagt. We hebben veel meer lessen. We zeggen, well, dit is een goede ding, dit zal ik doen, dit is niet zo goed. Wie weet het niet graag wat bij mensen aangeneem is. Maar God zegt hem goed aan. Zo wanneer het 4 dagen wordt hier, dan gaan ze ons leven, dan wordt doorgekomen wat aan mij als ben was. Wanneer ik hier vanuit predik doe, en ik predik hier, en ik wil je een mozaïek wat is, dat ik zie hier en je zijn hier, dan word ik schuldig lijden. Maar wanneer ik niet met je in gelijk sta doe, en ik wil als Amsterdam hebben, je kan een mootje zijn, je kan maar vruchtbaar zijn in het leven, dan krijg ik een loon. Dat is niet wat we doen, dat is wat we dat doen. Jezus zegt in Matthäus 24, zegt hij, na die meer dingen, hij zegt, die wordt de rechterhand stonden worden, te deen wat hij zei. Ik ben hongerig en je geeft me eten. Ik ben duisterig en je geeft me wat te drinken. En ik ben vreemde en je neemt me aan. Ik ben nochtig en je trekt me aan. Ik ben krank en je bezachte me. Ik ben je fijnnis en je bezachte me. Dan zegt hij, wordt die rechter zeggen, wanneer deed dit in staat? Dat zegt me zoveel. Die mensen hebben zo'n mindset gehad dat ze dingen deden. Ze stellen leven aan voor mensen te zijn. Dat ze leven deden. En die worden zeggen, daar heb ik aan gedacht over dat deden. Dat is dus wie leven deden. En hier zullen we bij iemand maar achteraan komen met wie als mensen. We zeggen, wel, wanneer moet daar schaffen, wil ik ook te wat komen. Vielleicht kan ik ook. Vielleicht is hij krank. Vielleicht heeft niemand geleerd wat het moet.
Vielleicht als sie meinen, bloß nicht klonen, ich kann das tun, was du kannst. Dann werden wir sehr abhängig, wenn ich Menschen rechte tun. Some Menschen sind bloß nicht so weit am Wahrheit, als du bist. Wir haben niemals raufchecken auf einen Mensch. Niemals. Wir sind für sich vielleicht doller, als du das. Oder wenn wir im Gefängnis sind, sagen wir, Alter, ich habe nicht so zu tun, aber nicht im Gefängnis sind. Das so. Und weißt du was? Wir haben auch nicht so Sinn, wir haben alle. Gott hat uns alle vergiftet. So, wenn wir dem denken, weil der hat nicht so, dann würde er nicht da sein. Keiner von uns wird hier von da sein, weil nicht jeder Gott genug hat über uns. Nicht einer. Nicht einer. So, wir haben sehr oppassen, wenn wir Rechte tun. Dort sagt, wir sollen Sinnrechte, das ja. Wir sollen nicht Menschenrechte mit ihren Motives. Warum sie tun und was sie tun. Dan moeten we zeer oppassen. Wie als de Heer hebben dan over andere mensen zeggen, dat is mooi. Nee, because als je daar aangesteld wordt, dat kan door in je karakter lang krijgen, als je dan wat in de $1 billion geht. Het maakt geen onderscheid. Wie God zijn er overeen. Hij zegt, God heeft er geen onderscheid maken. En hij gebruikt geld een bijspel, maar wanneer we in de gevangenis zijn, en wel, dat had niet zo gedaan. Dat weet je, dat hier toch aan. Ja, die hier toch aan. Wie hier ook alle toch aan. Aber Gott hat es beschaumt. Der hat vielleicht, wie man gebracht. Erstmal beter dich sehr leid. Aber dann sagt er für Jahre im Gefängnis. Habe ich irgendein Mitglied mit in der Stadt? Ich frage mal einen Mann im Gefängnis. Ich deed für 10 Jahre im Gefängnis vor, maar die Menschen bezieken im Gefängnis. Dann frage ich die Menschen mal. Ich sage, dat we dan zo'n wat een beetje aanleiden, dat vroeg, wo schaffen dat een mens een andere mens doodmaakt? Want fijne mensen is. Wo kan een fijne mens doodmaken? Of hij zei einfach, bloß zij dal worden. Dan hier je ons op te denken, wo het zal zijn, of wat ik zal doen, dan des te bloß wat. Zeg, Weet je, wie de mensen in fijn is, zeggen we, zeer fijne mensen. En ze zeggen, ze wisten niet waarom ze dat je doen houden. Dat we in de gevangenis, dus mensen alle verlevensbijnen weer. Dan zei ik zie in de verlevensbijnen, ik heb mensen omgebracht. En dan bijzonder, weet je nog graag, met mijn reden deed. Hij had in Beloonunk een lot gekocht. En een dag voor er voorbij. En dan zitten dat mensen bijmdoos al op zijn lot. Oh, dat oor. En beschouwd, schrikkelijk zei hij. Hij neemt de gun en hij neemt hem op, krijgt door. Dat heeft me wirklich veel zo schwierig zijn leid. Maar hij leidt zijn wat eenmaal klimaatcontrole. So wir sind auch alle Menschen, die kennen was haben. Wir sind auch alle Menschen, die manchmal Dinge sagen, wie wichtig sind, aber wir nicht sollen. Nächstes Jahr bist du mit wieder und macht noch ein Mensch tot. So meine Frau ist, wo ist das Mitleid für Menschen? Du wirst lange kriegen, wenn andere Menschen Mitleid sind. So eine Worte, ich sage nicht, ich kann helfen, wenn ich hier West habe. Da wo wir belohnt für worden. So ich will ein paar Dinge abnehmen von eine Kroon wat we krijgen worden. 1 Pt.3 vers 5 zegt, ik word in de kroon of glory geven. Een erenskroon geven. En op andere sted zegt, de kroon wordt immer blijven. De kroon wordt een eeuwigheid blijven. Ik geloof in de hemel worden mensen zijn met een kroon, en dan wordt niet een haar. Daar wordt aber geen afgang zijn. Maar ik geloof we worden naar de mensen gewoon in de hemel en zeggen, wieso hast du dan zo'n 2 grote kroon? En wat is dat? Nou, van dit en dit kreeg de kroon, want het werd met vrij. Er wordt geen afgang zijn. Maar er wordt een onderscheid zijn. 1 Thessalonicher 2 vers 19 zegt, ik wil een crown of rejoicing geven, een vredeskroon wil ik die geven. Openbaring 2 vers 10 zegt, a crown of life, een levenskroon. En zegt, blijf trouw om dood, dan wil ik die de levenskroon geven. Dit vers zegt me zoveel dat we kunnen ontrouw worden in het leven. We kunnen onze kroon verliezen. Want we ontrouw worden in het leven. Ik zei niet dat u met een ontrouw zijn of iets was verloren. Dat zei ik niet. Maar hier was je gerecht worden voor dat. Zo wanneer we in dit leven oprecht zijn met onszelf en met God en met mensen. Paulus zei allemaal wat ik ga. Een reinetje westen tussen God en mensen. Dat waren we ook. De reinetje westen tussen God en mensen. 2 Timotheus 5 vers 8 zei ik word je een crown of righteousness geven. En dan zei hij, dat is de kroon wat de rechter me geven wordt.
En dat Paulus zegt, ik ga mijn geloofje houden, ik ga een feitje vet, ik ga mijn race wonen. Dan zegt hij, dan is er een kroon van mij gelegd. Zo'n kroon waar je veel van je nog krijgen. En waar we niet leven dat best voor Paulus was. Dan Paulus, je krijgt wat ik kan doen. Krijgt wat ik kan doen. En ik weet zo'n paar zeven later, wenn de tijd. Weet niet wat mij maar zeer wichtig is. Dat is dat ik mijn hemelse voorouder recht representen. Ik geloof dat mijn grote schwaarste ding in mijn leven. We doen God alle representeren. Maar wat dichtbij recht zie ik, waar ik geloof dat hij is. Of wat erg zie ik. Dus soms van je hoor je wat de prediker zegt, dan leef je dat. En dan zegt een andere zegt, een leider wordt een zwaarder recht geworden als een andere. Wil ze heeft je recht voor mensen. En de reden is voor mij denk ik verantwoordelijk als een andere is. En dan vraag ik me, wat dichtbij recht zie ik? Ik weet nooit omdat ik een leven vallen zie met God, heb ik een ganz andere indruk van God. En daarom heb ik me ontvangen te vragen, wat dichtbij zie ik? Wat erg zie ik nog? Ik weet niet. Maar mij is het wichtig dat een reden naar God kennen dat, persoonlijk. Dat mensen worden aan geloven. En dan zegt het in Jeremia 17 vers 10 zegt het. But I, the Lord, search all hearts and examine secret motives. Ik, de Heer, weet in wat gaans. En weet alles wat er bijna is. En ik waarom heet je doen af. Dan maak ik mezelf weer vragen, waarom doe ik wat ik doe? Waarom ga ik aan hem bezeken? Ga ik medelijden met hem? Of ik ga het al mijn gleiche? Waarom doe ik wat ik doe? En eigenlijk wat we hier moeten zijn doen is dat is een grote beloonung, want Christus zich aan zich fijn behandelen. Als ik meermaals zeg het, te de gelovigen. Want die in de gelovigen met helpen is. We zullen eerst de gelovigen met helpen. Dat is een interessante vers wat we hier moeten vinden. So we zullen de gelovigen met helpen. Je en deze kerk, je zijn verantwoordelijk voor een van de anderen. En dat je aan zich leid bewijzen, niet rechten. Dus wanneer ik mijn rechten doe, dan is er nog een tussen mij en hem. Dat is een gezegd wie een derg zijn gewoond. Maar dan val ik me niet constant nood te dem. Dat weet ik wat God mij zegt, is dat ik een lijf val met name zegt, dat met mij een lijf vallen, maar ze afheren met rechten. En ik moet zeggen, ik deed wel rechten. Maar ik word eigenlijk dit alles rechten in mijn mind. Ik deed check naar die en had ik die wel rechten. En zo'n haar, en zo'n kleid, en zo'n dash, en zo'n wat aan stijlen, en zo'n lichten. Ik kan alles rechten en 2 minuten had ik 100 dingen gerecht. En zei dat moet ze afheren. Dus het kost niet rechten en leven tegelijk. Wanneer ik direct naar die checken door die rechten als een domme mens, dan kan ik die ook een leven mij niet. En hij zegt dat moet ze toch laten. Dat deed me alle hormonen, maar ik dat verstaan kan wat ik dan met mij deed. Na een vers zum Schluss, 1 Korinther 4 vers 5. Zij doorweens dat niet gerecht is voor de tijd. Wat is voor de tijd? Wie wordt gelijk van hier in dit leven al gerecht wordt? Ja, veel nummel te zeggen. Ja, veel nummel te verklaren. Ja, heeft mij bestolen. Dat veel de nummel straf kreeg. En hij zegt, laat wat ik terugkom en wil ik alles rechten. Laat het een beetje liggen. Laat het liggen. Vertiet meint wat we willen doen, uit onszelf terugkomt. Dat is wat vertiet is. En zeg, ziet je door. Ziet je door. Dat is van mensen die zwaar willen. Ja, en veel moet te zeggen wat jullie staat. Ik verstehe niet dat ik dan dus mee denk. Ik wil haar, dit is allemaal straf krijgen hier. En dan, wanneer we het even aanlezen, dan zeggen we ons dat te verstaan dat we zullen medelijden krijgen met David en wat nog mooier recht worden. Zo in die vindt, want die mensen zeggen, hey, David kwam van je rechtstel in dag. En die was zeer goed je recht worden, buiten die christelijk te zijn. De mensen krijgen ze medelijden voor hem. Want die mensen zo naar hal gaan, of die zo alle werken willen verbranden.
Ik leef aan die dag, als wordt terecht worden. Maar er zou nog worden zijn, waar het huis wordt, zo mij gans verbrennen. Ik leef worden zij vertrouwen zijn aan die dag. Ik leef een zeer zware dag zijn voor mensen. Maar ik hoop geen van jullie brukt een zware dag aan. Ik hoop jullie alle 100% op Jezus verlaten. 100% jullie zorgen, jullie zin, alle doorlaten. Dat wanneer die om de rechtsdag worden aankomen, dan wordt het bloos steen, goud en zilver zijn. Dat is mogelijk. En dat we dat beleven kunnen, maar we alle dag van leven. Ik zeg eerst, ik leg niet van wie spijks ha. En spijk is, oké, vandaag wil ik geschäft zijn en morgen wil ik wat in de zin leven aan. Oké, vandaag wil ik me gewoon laten, ik wil me met zin en wat ik wat. Dat schafft ik. Hij wil hebben zelf in dit leven leren dagelijks met aan te gaan. Dagelijks wel erreicht doen. Dagelijks nog aan vrouwen. En vrouwen, God, wat we voor mij wel hebben vandaag. Dat we alle dagen rein zijn, alle dagen van leven doen. Dat we hier in deze rechtsdag niet er angst voor hebben. Dat we zo hang aan ons hart aan doen. Of wanneer alle, ja, dat doet je hang in je hart aan. Dat we bidden. God, du kent mij. Du weet graag wie we zijn. En God, we brengen onze zin voor die. We brengen onze oprechte instellingen voor die. We brengen onze oprechte modus, onze oprechte drief te die. We brengen ons strouw en stapel te die. En zeggen, God, we hebben veel meer strouw gebed. We bidden voor ons vergevers, of voor die buur wat we gedaan hebben, dat strouw en zo verder. Voor jeffens of voor een help ons, wijs ons, waar dat zit, wanneer we met goud, zilver en steen doen. Dat wordt op eeuwiglijk wat staan blijven. Dus God, we willen alle een dag verder staan, voor dat recht zo staan. En we willen dan niet een grote verlust hebben. We willen ons belonen voor dat wat we gedaan hebben. Jeffens dat we worden niet, eigenlijk gingen we zijn naar de eer. Want we worden de eer, de loon, en eeuwigheid leven willen hebben. Ik bid ons ons vergeveren, we zijn veel meer mensen recht te doen. We schrijven den af en we zeggen dat we dit essen niet zullen. Dat gaat niet zo'n zo doen. God, jij hebt een medelijden voor die mensen. Wat ik verzinnen heb, wat de anderen gedaan hebben, vielleicht sogar in je feitjes zijn. En wie weten de hebben, anderen gedaan, is veel betterlijk zijn leid. Jij hebt een medelijden voor alle die mee met grootheid hier bij je. Dus du hast een medelijden gehad voor ons. Dat is het enige wat we kunnen gelukkig zijn. En du hast ons aangenomen. Zo God, we bidden voor leven, voor geduld, en voor genade een van de anderen. God, we gelijken die. Jezus, we gelijken die. En Heer Jezus, we gelijken die. En we braken die. Amen. Amen.